camera zo onscherp is vandaag. Hopelijk. Oh, hij wordt nu al scherp. Het is vandaag alweer dinsdag, jongens. Oh, iemand is gevaarlijk, ja. Oh mijn god. Of ze hebben hem aangereden, maar ik denk dat hij is gevaarlijk. Kijk zijn voet. Oh mijn god. Oh, er is niks aan zijn voet. Jawel. Hey. Oh. Je dacht dat hij zo. Ja, hey. Ik dacht dat zijn voet is gebroken. Ja, hij ging gewoon rennen, hij is gevallen. Ver. Waar? De fiets is helemaal daar, hij lag hier. Oh mijn god. Ja, weer. Toen kwam ze op. Ik ben hem mis. Met die babu. Met die babu. Is hij goed? Ah, bon. Let's go. Oh my god, ik ga echt huilen. Dat was echt zielig. Zag je zijn gezicht? Ja, hij was echt mee. Oh mijn god. Kijk, dit is dit. Kijk, vorige keer dacht ik dus, we hebben een kind, hè? En dan deze dingen, dat kan gewoon gebeuren. Maar ik kan het echt niet aan als mijn kind thuis komt huilen. Dan zeg ik, ben gevallen. Klaar, je gaat nooit meer naar buiten. Je blijft binnen. Hij moet toch vallen, volgende keer. Ja, dat wel. Maar ik vind het gewoon zo zielig. Dus wat gaat nog zeggen? Ja, weet ik. Maar dat is wel wat mijn gedachten zeggen. Maar ja. Anyways. Ik zou wel zeggen van. Kijk wat de schade is als het echt mee wie. Wacht, is dat weer. Maar wat ik wilde zeggen, we gaan eten halen. En dan gaan we lekker zwemmen. Vandaag is het wel zonniger dan gisteren. Gisteren was het echt bewolkt. En voor de rest zie ik het wel. Guys, we hebben vandaag heerlijk gezwommen. Deze boys, Kevin, Gino, Jornik, willen voetbal kijken. En ik ben gewoon gezellig meegegaan. En ik wil een foto. Ik krijg geen foto. Wat heb je nog te zeggen, Kevin? We zijn er uit, maar nog steeds een D. Oké, nou ja, dan dat jullie het weten. Het is wel een leuke beachclub hoor. Ja. Maar wat zegt Joe dat het duur is? Ja. Het ziet er ook wel duur uit, ja. Wauw jongens. Kijk even dit. Ja? Kijk even dit. Je kan of thuis zitten op je reet niks doen. Of geld verdienen. En jezelf treaten. Om naar een beautiful island te komen. Ja? Make that your goal. Enjoy life. Een beautiful island. Deze huizen zijn trouwens echt pretty. Besef, je kan gewoon hier zitten. Je hebt zee. Wauw. En hier zo. Kun je super lekker eten, denk ik. En chillen. Ik weet niet of jullie mij horen ook. Hey everybody. Het is een tijdje geleden dat ik heb gevlogd. Volgens mij 3 dagen of zo. Want ik had gewoon even een paar dagen vrij. Want ja, ik ben op vakantie, hè, dus ik moet ook een beetje ervan genieten. En we hebben de afgelopen dagen ook niet zoveel gedaan. Maar vandaag hebben we Dia de Rincon. En wat is dat eigenlijk voor dag eigenlijk? Bonaire dag. Nee, zeg maar een feest. Een feest? Vroeger kwamen die mensen met oogsten. Dus we gingen dat zeg maar vieren. Oh. Als ik het goed heb, hè. De eerste keer dat ik het ga meemaken. Ik ook. Ja. We zijn allemaal een beetje kleurrijk gedrest. Jornik niet, maar... Mijn ziel is kleurrijk. Ik zag dat. Zijn ziel is kleurrijk. Ik heb ook een hele leuke outfit aan van de ASOS. Die heb ik al in mijn vlog ook laten zien, maar nu heb ik het dus aan. En ik heb gewoon een bikini top hier aangedaan. Oh, daar zit iets in mijn oog. Dat wil ik ook weer vertellen. Ja, niks bijzonders eigenlijk. Ik ga gewoon vandaag filmen. Die gaan het meemaken. Check ook even mijn TikToks, want ze zijn echt leuk geworden. En I'll see you later. See you later, alligators.
steeds voor dit, maar ik moet een foto hebben hierin. Ja. Vertel even hoe je deze vakantie hebt ervaren. In drie woorden. Leuk, vermoeiend, leuk. Donker. Geen slaap. De vakantie in drie woorden, wat vond je ervan? Dronken. Vermoeiend en gezellig. Janice, Jasmine, in drie woorden, hoe vond je de vakantie? Gezellig. Gezellig. Vermoeiend. Vermoeiend. En... ja, wat meer? Dat is geen één woord. Lit. Lit. Jelani, wat vond je van de vakantie? Jelani, hier. Ik eerst. Jelani. Zeg leuk. Leuk. Gezellig. Gezellig. Vermoeiend.
Oké. Okay. Bent gezellig. Zeg gewoon ander woord. En warm. Oh, goeie. En wat jij dan? Sure, in drie woorden de vakantie. Master. Dat zijn geen drie woorden. Master. Doei. Kiantelie, wat vond je van de vakantie in drie woorden? Kijk uit voor mijn doek. Leuk. Veel mieren. Veel mieren, dat is alleen hier. En? Nee. Het spijt me. Echt. Muggen. Muggen, ja. Dat vind ik een hele goeie. Oh, wat vond je van de vakantie in drie woorden? Ik mis mijn vriendin. Ga je dat niet doen? Dat is uit. Echt zo lief. Hennessy, veel billen. Hennessy, veel billen. Ik mis mijn Gino met zijn vriendin. Oké, okay, en door. Nee. Wat vond je van de vakantie? Hennessy. Drie woorden. Hennessy, drie woorden. Voor mij was mijn internet heel erg. Dag. Wat vond jij van de vakantie in drie woorden? Leuk. Warm. Tramitana. Nou, iedereen zegt leuk, warm, gezellig. Iemand moet nu met iets unieks komen. Sarah. Ik zei gewoon hoppiebong. Nee, drie woorden. Hoppiebong. Gezellig. Nee, maar jullie zijn niet origineel. Iemand mama is origineel. Nee, ik moet nog denken. Drie woorden. Wat vond u van de vakantie? Prachtig. De vakantie met zon. In drie woorden de vakantie. Superleuk. Zon. Strand. De vakantie. Fantastisch. Oh. Geweldig. Hoppie ijsje. Hey guys. Het is even wat uurtjes verder. 6:30 is het nu. Wat gaan we nu doen? We gaan melk halen. We moeten ook nog tanken. We gaan melk halen. Dan gaan we naar airport, want dan de bus gaat weg. En dan gaan we naar Playa, want daar is weer zeg maar die parade van gisteren. Gaan ze vandaag weer doen. Gaan we naar de stad. Zie je dit op mijn camera? Wat? Mijn camera. Fijn, jij wil die toren gewoon weggaan. Nee, maar... De camera is dus gevallen vandaag en ik merk al dat die scherm een beetje, of die beeld een beetje raar is. Maar in ieder geval, we gaan dus Mel halen en Melanie, de moeder, gaat vandaag weg met ook haar broertje. Melanie, de broertje. En we gaan dus naar de stad. Even parade kijken, Junix en oma, die is ook daar als het goed is. Of is er niet meer? Ja, dat is gisteren. Dus ja, zo gaan we onze laatste avond even hier doorbrengen. En ik heb ook honger, ik heb zin in pizza. Ja. En ik ben echt vandaag heel erg bruin geworden. Bruiner. Hey guys, nou we zijn uitgeëindigd bij Karel's Beach. We zijn een paar drankjes aan het doen. En we gaan shotjes doen. Laatste avond, shortje drinken op de camera. We zijn met Nel en met... De andere kant. En met Jordan, of course. Ja. Ik ben heel benieuwd naar onze... Ik weet niet wat ik wilde zeggen. Heb je gezegd hoe je shortje heet? Blowjob. Doe mijn wimpers, jongen. Hé, mijn camera is volgens mij wel weer oké, hoor. Hi. Ik ging net in de spiegel kijken. Op de wc en ik ben zo bruin. Gewoon hier. Niet eens hier. Maar hier. Mel. Ja. Hey. Dat was lekker. Maar hoe? Viva abajo, pa centro, pa dentro. Hoi allemaal, heel mijn lief tegen mij. Dat zij pas overmorgen naar huis gaat, en dat is niet waar. Ik kan er niet tegen als mensen tegen mij liegen. Dus als je vrienden met mij wil
wil zijn, is eerlijk. Dus Kilma, jij bent niet meer mijn vriend. Mel, nee. Ben je zus, hè? Echt niet. Dat is Trine, dat is Mel. Dat is mama, papa. Maar ja, ik zie jullie andere keer weer in de vlog. Ik zeg niet. Later! Nee, maar even serieus. Deze familie kan drinken. Ik kan niet drinken. Ja, ik zeg jullie heel eerlijk. Jullie kunnen echt drinken, maar sorry.